Ja, Peter, we staan hier bij het huis van de gemeente en hier is vandaag wat te doen. Hier komen namelijk alle gemeentebodes, die komen hier een gezellige dag maken. Ja, dan gaan ze netjes naar gemeentebodes, hè. Dan moest ze er ook een beetje netjes uitzien. Hempje gestreken, hè. Ja, niet gedaan natuurlijk. en de jasken een beetje afgepoetst. En we gaan naar binnen toe, hé. Hoppakee. Dat lukt nog net. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Lot Koopmans. Hey, Goedemorgen jongens. Wie hadden wat gehuurd, zeg. Dat is zo goed gehuurd dat ik het te doen met. Hij is vandaag een hele bijzondere dag, zeg. En nu heb ik de man Peter, dus die weet er alles van. Ja. Dus ik kan dich wel van alles wijs maken, maar die kan nog veel beter. Dus wat heb je vandaag? We hebben vandaag de Bodendag van de provincie Limburg. Dus die komen allemaal hier in het gemeentehuis bijeen, die lid zijn van de club, niet iedereen kennen. Maar we zien met een 80, 90 man die we vandaag, ja. 80, 90 man. Maar om een idee te hebben, we hebben hier op de gemeente Perel en Maas, hoeveel bodes bijvoorbeeld? We hebben 4, zeg maar 2 fulltime en 2 half. Ja. Die dus 3 samen 3 fulltimers in totaal. Ja. En zo is op veel gemeenten zien meerdere... Ja, overal verschillend. Daar zitten bijvoorbeeld de dames van Wiert. Oh. En die hebben allemaal dames. Hè? Oh. En wij zien een gemeente, hoe ze bijvoorbeeld, neem maar het gemeentehuis nemen, maar het huis van de gemeente. En we hebben voortaan huismeesters. Ja, zo dat moet. Dus Lot is nog een huismeester? Ik ben een huismeester, dus ik zorg dat het huis goed is en dat de ambtenaren kunnen werken. Zorgen we met 3-4 maanden voor, ja. Ja, mooi. Zeg Peter, nu komen we ergens terecht, joh. Dat had ik hier ook niet verwacht, nog nooit gezien, maar... Er stonden hier toch een paar mooie dames. En wat moeten we dan mee doen? De volgende mag voor op de foto. Nou, ga kijken. De volgende mag op de foto. Oeh. Mag ik dadelijk ook even op de foto? Hey, leuk. Kom binnen allemaal. Kom maar vast even kijken, joh. Leuk zeg, mooi. Ja. Ach, toch, wat chic. Zeg maar, ik greep me toch even de kans hier. We zien van omroep PNM. En daar staat de fotograaf natuurlijk. Maar ja, dat lot hoort ze niet ontgonnen, Peter. Even hier tussen de dames gaan staan, zeg. Wat ik zie je er mooi uit, zeg. Oeh. Nou. Dankjewel. En een leuke dag, hè? Ja, wie is dat? Dokker de Dukkers? Ja, dat is wel echt leuk. Ja, dat is heel leuk. Ja. Voor de mensen die op de foto gaan ook, denk ik. Ja, zeker. Goeiedag, Jacques Everard van Omroep PNM. Hallo. Ik zie de burgemeester van Heerlen, die komt hier ook op bezoek. Ja, zeker. We hebben beschermheer van de Limburgse bodes. En dan mag ze uiteraard op de Bodendag niet ontbreken. Beschermheer, dat klinkt ook... Wel deftig, of niet? Och, we proberen het zo normaal mogelijk in te vullen, maar ik vind bodes is wel een deftig beroep en dan huurt er ook een beschermheer bij die ze ook liet zien. Dus vandaag. Ja, leuk. En je gaat vandaag gezellig wat officiële zaken doen, maar ook gezellig samen zien. Ja, ik ga dadelijk in ieder geval het ochtendgedeelte met en dan even kijken wie de rest van de dag uitziet. Maar ik denk dat dat wel met. Prachtige gemeente aan het gezien, dus kom goed. Dat is het, Pil en Maas. Ja, daar zien we heel groot op, hè, Peter? Ja, zeker. Zeg, een hele fijne dag en bedankt, hè. Goed. Hoi, hoi. Zo, dan komen nog mensen tegen hier, Peter. Had ik dat verwacht? Had ik dat verwacht? Nee. Peter, we gaan eens even hier kijken, want hier komen ze dus officieel binnen. We waren er al zonder in de gaten te hebben, hier waar we waren. Je hebt alles genummerd, heel zinnig, hè? We hebben niet alles genummerd, maar we hebben allemaal naambordjes. Iedereen heeft dadelijk een naamplaatje. Dat is wel net zo gemakkelijk als je met elkaar in gesprek gaat, hè? Klopt. We zien elkaar 1 keer per jaar en dan is de naam vaak lastig. Ja. Dus een naambordje doet daar... Ja, ik zie de gemeente erbij en alles. Klopt. Ja. En hoe jullie doen vaker, ik heb gelezen 25ste keer, vandaag een jubileum eigenlijk, hè? Nee, niet het jubileum. Het is wel in het 25ste jaar en we vieren het op 30 september dit jaar. Dat wordt de feesteditie. Oké, dus de grote viering die moet nog komen. Klopt. En daar komen dus alle gemeentebodes, zeg ik het goed. Er wordt ook gezegd huismeesters. Ja, bodehuismeester is ongeveer, het is net hoe je omschrijving is. Maar de mensen die in de facilitaire tak zitten bij een gemeente, de bodes dan meestal, en die hebben zich verenigd in een
stichting, in een vereniging, Bodekring Limburg. Ja, Bodekring Limburg. En het is natuurlijk leuk zo'n dag om met elkaar zaken uit te wisselen. Ja, klopt. Ja. En dus zo kun je van elkaar weer leren, van elkaar weer horen. Daar is het ook mee begonnen volgens mij. Ja. Om gewoon met elkaar de dingen te delen. En niet meer het wiel uit te hoeven te vinden en van elkaar te leren. Mooi. Goeiedag, dames. Dames bodes, dames huismeesters. Je ziet ook huismeesters of bodes. Nee, de huismeesters, dat is een aparte tak. Dat is een aparte tak. Ja. En wat ziet je dan? In welke hoedanigheid zit je dan heen? Bodes. Toch bodes? Bodes Oh, en een stuk servicecentrum. Oh, nou leg je me wat uit, want ik dacht dat een huismeester en een bode hetzelfde waren, maar dat is dus niet zo. Nee, bij ons niet. Bij ons doen de huismeesters meer het technische en verbouwen. En jij zit in uit welke gemeente kom je? Weert. Weert. Ja. En wat zit hier nog meer mensen uit andere gemeentes of ook Weert? Ook Weert. Ook Weert? Ja. Ja, we kwamen eens kijken en dan zien we allemaal vreemde gezichten natuurlijk. Want je ziet niet uit de gemeente Peel en Maas. Nee, ik ben gepensioneerd. Ik heb vroeger gewerkt bij de gemeente Geleen. Nou, daar zit dat Geleen geworden. Ja. En ik ben toch bij de Bodekring gebleven. Leuk. Dus als gepensioneerd dan. En dat kind gewoon, je hebt gewoon nog een aparte afdeling die nog eigen dingen doen als Nee, gepensioneerd is. dat niet. Nee. Dat hoort gewoon bij Het hoort gewoon bij het normale. Ja. Dus kom elke keer per jaar komen we bijeen. En dan spelen we hem op. Ik had een leuke dag. Ja, want de zus natuurlijk, die bekende weer van, van vroeger. En mooi. Ja. Je zit de voorzitter van die club heen. Ik ben de voorzitter al een aantal jaren, dus het is ieder jaar een eer om bij je gemeente ontvangen te mogen worden. Dat de gemeente voor een gastheer speelt. En zoals toch diegene die het hele jaar door, eigenlijk zoals zowel de ambtenaren als de collega's aan het rennen zijn, toch eens een keer een eigen dag hebben, zonder dat ze zelf hoeven te doen. Ja, en dit jaar willen ze dat dan aangeboden door de gemeente Peel en Maas. En dit jaar is de 24e keer? Dit is de 24e keer, ja. Dus, een soort jubileum. We hebben een jubileum, maar dat vieren we officieel in september. Dat hadden we straks gehuurd of van iemand anders ook, maar dat is prima. Ja. Zeg, en wat helpt ook taak voorzitter, wat helpt dat verder in? Nou, wat helpt het verder in? Een beetje het coördineren gewoon van dagelijkse, jaarlijkse bezigheden, dat dingen blijven functioneren. Dat we de groep bijeen houden. Een beetje met een kwinkslag, een vergadering leiden. Ja. Maar dat is al serieus genoeg allemaal. Ja. En, maar het is niet zo dat je een soort vakbond met elkaar ziet. Stel, er gebeurt ergens op een gemeente iets met een boer. Nee, daar hebben we verder helemaal geen endring in. Prima, ja. Het is gewoon echt een gezelligheidsclub en die van elkaar kan leren ook nog. Ja, en dat is ook zo'n dag wie vandaag voor bedoel. Een beetje ervaring uitwisselen. Wie gaat bij jeugd, want het gaat overal anders. De heel de namen, de ene is boer, de andere is huismeester. Ja. Dat zijn alle verschillen. Maar voor de rest, gewoon jongens komen, een keer gezellig doen en praten eens met een en wat gebeurt bij jeugd en wat gebeurt bij ons. Mooi initiatief. En dat kunnen we maar doen, hè. We lopen hier net Peter Dree tegen het lief, ook een van de hoesmeesters of de bodes of wie moet ik het nu mee? Eigenlijk hoesmeester is het allemaal. Dus, en dan de... alles in klaar zetten, zorgen dat de PC's allemaal aan het rijden zijn. Kijk, dat wil ik weten. Belangrijk allemaal. Ja, maar daar moeten we wel een filmpje draaien, dus dat komt er ook voor op. Dus het moet ook klaar staan, dan sta je klaar. Dus. En net die gasten allemaal ontvangen, dus we trouwen allemaal bij. Dus, dat is wel eens leuk, hè? Het gaat ons anders. Dit is zangers, want normaal hebben we de sliefst niet in. Nee, dat zal best, ja. En dat je hier in het huis van de gemeente, werkzaamheden? We doen dus eigenlijk de repro eigenlijk. Buksjes maken, volk, zien we allemaal die mensen metgeven en die maken we allemaal zelf. Dus, mooi, dat wist ik ook niet. We hebben de ganse repro in staan. Dus, perfect. Dus dat is eigenlijk wat we allemaal doen. Dus, kijk, dat wisten we dus niet dan. Nee, dat wisten we niet. Ja. Merci, zei. En een hele fijne dag. Zal wel lukken. Ik haal er niet langer op. Ik heb goed. Ja, Peter, het duurt nu even de laatste opnames die we gaan maken, want iedereen is hier nu binnen. En de voorzitter, Peter Trepas, die geeft nu een speechje aan de bodes en de huismeesters. Dit is de bodendag, de officiële bodendag. En dat werd dus aangeboden door de gemeente Peel en Maas. Zo dienstbaar zijn jullie. Toch? Dat nog, ja. Oh, dat is mooi. Bodendag Peel en Maas, 22/4/2017. Heel erg mooi.
Prachtig. Dank jullie wel. Peter, en met dat prachtige cadeau wat de burgemeester heeft gekregen, gaan wij nou weer langzaam terug naar onze studio voor die prachtige opnames weer gemaakt. Hè. Weer gemonteerd moet ik zeggen. Kijk zo mee? Dat was toch wat, hè, jong. Moesten wel hier stil zien op het eind, hè. Maar het is wel prachtig met al die mensen die door bode zien, of wie noemen ze het ook weer, huismeester, dat die toch met elkaar nog eens gezellig kunnen uitwisselen. En ja, hier hebben ze een perfecte gastvrouw, de burgemeester, en Lot en zijn collega's. Nou, dat is perfect geregeld hoor. We hebben daar ook weer mogen ervaren en we wensen u vandaag natuurlijk nog heel veel lol toe.